Een ploegje Beltsumers claimde Joet in Frenscher de stadsrechten. Het staat in de oude geschriften dat wij ooit de 12e stad West binnen. Dat is wat vertutten is. En we zijn, wij zijn er nou weer riep voor. Wij gaan er weer voor en we herrieden weer om. Nee man, die grote zoeg doeken hem maar. Kom maar op naar die stadsrechten. Want wij binnen een stad. Wij hebben alles. We zijn ondernemend. We hebben een veilinghoorn. We hebben een jachthaven. Kunstgas, voetbalvelden. Bloeiende vereniging. We hebben zelfs een drugslaboratorium. Meester, echt Ruus Bouwkoon, op naar Belsen. Het is vanzelfs een ludieke actie bedoeld om omtinken te vreden voor het dorp. Wij bouwen Aasen ook een MFC. En dat wordt dus naar je stadhuis. En de hele dag hebben wij alle jaar ludieke acties. En we hopen dat Joen onderaan de streep er ook geld komt voor het MFC. En voor uw korps op maat, want die het Broonhof van het Zimmer. Dus we willen en Beltsum op elkaar zetten. En als er gilden loskomen voor uw eigen dorp takken. De stadsrechten binnen rend naar Beltsum Tabrocht.